leuk dat je kijkt. Dit kerstornament heb ik zelf gemaakt. En wil je nou weten hoe ik dat heb gedaan? Blijf dan vooral even kijken. Vind je deze video leuk? Doe dan een duimpje omhoog en vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. En dan gaan we nu snel beginnen. In het midden van de kerstbal wil ik een hartje maken met een datum erop geschreven. Het hartje heb ik al met potlood op het papier getekend. Ik vouw het papier dubbel, zodat als ik het hartje uitknip, ik 2 hartjes heb. Zodra ik de hartjes heb uitgeknipt, teken ik nog wel details op het hartje met een zwarte Micron pen en kleur ik de hartjes in met een rode Stabilo Fineliner. In het midden van de hartjes schrijf ik de datum die ik erop wil. Met mijn lijmroller en lijmstift zorg ik ervoor dat er voldoende lijm op beide hartjes zit. Tussen de hartjes in plak ik een transparant draadje. Heb je nou geen transparante draad, dan kun je ook gewoon een kleur naar keuze gebruiken. Het hartje komt in het midden van de kerstbal te hangen. En zoals je ziet heb ik 2 helften van een kerstbal die ik in elkaar kan klikken. De ene kant van het draadje haal ik door het gaatje van de kerstbal en daar knoop ik hem aan vast. De onderkant laat ik nog even los. In de ene helft van de kerstbal gooi ik wat pailletjes en wat rode en witte pompoms. Heb je nou geen pompoms of pailletjes in huis, dan kun je er altijd nog wat glitter in doen. Of je kunt kleine bolletjes maken van keukenpapier, toiletpapier of wat watten. Dan lijken het net sneeuwbolletjes. Als alles erin zit, span ik het draadje strak en klik ik de kerstbal dicht. Aan de onderkant van de kerstbal maak ik een knoopje in het draadje en knip ik de overige draad eraf. Nu heb je nog een touwtje nodig om de kerstbal mee op te hangen. Ik heb een wit met rood touwtje gebruikt, maar heb je nou geen touw in huis, neem dan eens een kijkje in je kleding. In truien en topjes zitten vaak satijnen touwtjes bij de schouders. En deze kun je afknippen en gebruiken om je kerstbal mee op te hangen. En dan is je kerstornament klaar. Ik hoop dat je de video leuk vond en tot snel weer.